كوباني هيرو غمجنا دشاويتي لاش بوغينا كوباني هيرو غمجنا دشاويتي لاش بوغينا. Ik ben Ibrahim Molla, ik ben 10 jaar oud en ik ben geboren in Koerdistan, Syrië. Dus de hoofdstad van Koerdistan, Syrië is Kobani. Met mijn vader, moeder en broertje woonden we fijn in Syrië. Mijn broertje heet Ivan, ik speelde met mijn vriendjes op straat. Opa en oma woonden dichtbij, daar aten ik regelmatig. We waren gelukkig, we hadden het goed. Totdat de oorlog dichtbij kwam, was ik vaak bang. Ik kon niet goed slapen. Door het knallen van de geweren werd ik steeds wakker. Dan ging ik naar mijn moeder en er waren ook veel dieven. Ik kon een beetje op straat spelen, maar verder niet. Op tv zagen we soldaten van IS, wij waren daar heel erg bang. Het is thuis steeds gevaarlijker. We zijn lopend gevlucht. 100.000 mensen zijn gevlucht. We hadden geen eten en drinken. Het was erg gevaarlijk. Er werd veel geschoten, overal lagen mijnen. We wisten niet waar opa en oma waren. We waren bezorgd. Bij een huis gekomen waar we bij de mensen binnen mochten komen. Het waren Turken die eerder in Kobani hebben gewoond. We kregen eten en drinken. Opa en oma zagen we niet. Sommige vriendjes zag ik wel, sommige niet. Daarna zijn we verder gevlucht naar Turkije. Daar hebben we bij een tante bereikt. Zagen we na bijna 4 maanden ook opa en oma. Wat waren we weer blij. Turken zeiden tegen ons, ga terug naar eigen land. Mijn vader ging eerst naar Nederland om alle documenten te regelen voor onze vlucht. Ik heb mijn vader 10 maanden gemist. We zijn met een vliegtuig naar Schiphol gevlogen. Een vriend van mijn vader heeft ons in de auto naar Ter Apel gebracht. Later kregen we bericht dat we naar AZC in Drachten konden vertrekken. We zijn door een grote bus gehaald. Na enige tijd konden we gelukkig vertrekken uit AZC. We kregen een huis in Buitenpost. Ik ga daar nu naar school. In groep 3 en 4 had ik hele leuke vriendjes en ook hele leuke juf en meesters. Inmiddels zijn we 3 jaar in Nederland. Ik ga ook naar voetbal. Dat vind ik erg fijn. Ik droom ervan een hele goede voetballer te worden. Ach, Kobani. Verrassend dichtbij. RTV